This is the energy vibration Lezing for the Leeuw, Sun, Moon, and Rising sign. It is the month van April. Het is een positive month voor jullie. Het is een successful month voor jullie. Jullie draagt de energy vibration van de sekwaken. En de sekwaken is hier voor jullie. Het is een maand van liefde voor jullie. Het is een maand van heel veel van liefde, van de connectie met liefde. En nieuwe liefde komt in jullie leven. Oké, dat is een positive set van de liefde. Dus jullie draagt de energie van de liefde in deze maand. In deze maand hebben jullie 4 weken en het is 4 vuur-energie weken, want in de eerste weken je krijgt ook de energie van de maand, which is de sekwaken, en de energie van succes. So, overcome, van victorious overcome en succes komen in je leven en dit wordt zeer positief. Als we gaan even verder hebben wij de 4 van zware. De 4 van zware is dat in de tweede week neem je gewoon gerust voor jezelf. Oké? Je hoeft niet van je werk te stoppen en dat soort dingen. Maar je neemt gerust. Je gaat even vroeg naar werk en naar huis vroeg naar je werk. Als we kijken eens even verder. De derde week is een positieve week voor jullie. Omdat de derde week vindt jullie de manifestation. Dat jullie krijgt de kracht van manifestation in de derde week. Ik ga het even snel, omdat ik wil ze afmaken. Dan hebben wij de koningin van de zware in de vierde week. Dus in de vierde week ga je, sommige van jullie dat hebben een relatie of op de workfloor of dat soort van ding, hebben de energie van de koningin van de zware. De energie van de koningin van de zware is de energie van mensen, die is een waterman, een tweeling of een weeskal. Oké, en dat is in de vierde week. Als we kijken de eerste week en de tweede week samen, hebben wij de energie van de 8 van cups. De energie van de 8 van cups, oké. Dus de eerste week, met de eerste week tot de tweede week, je gaat even weglopen van iets, oké. Dan, voor jullie mensen tussen de leeftijd van 18 en 25 en 40... Jullie hebben een situatie, jullie krijgen een situatie en jullie delen de situatie met iemand dat is een soul connectie. Dat betekent dat is iemand dat je kent vanuit de vorige leeftijd. In sommige in de tweede week, sommige in de derde week, oké. In de derde week tot de vierde week kom je in aanraking met een zielverwant. Oké, een zielverwant. Niet een tweelingziel, maar een zielverwant. Dat is een vrouw, dat is een waterman, een tweeling of een weeskal. Als we bekijken, wat ga je weglopen van? Sommige van jullie gaan weglopen van een samenwerken dat je hebt mee te maken met een waterman, een weeskal of een tweeling. Je gaat even weglopen van de samenwerking, oké? En dan, sommige van jullie gaat connect met, deze man is boven de leeftijd van 40 en het is een vis, kreeft of schorpionetje. Dit is iemand dat je heeft en je weet van leeft in een andere leeftijd, oké? De uitkomst is dat je materialistische situatie zal goed best komen. Wat ik moet best wel zeggen is dat sommige van jullie dames kunnen zwanger raken. En als je bent in een relatie met een vis, kreeft of schorpioen persoon, kun je in een zwanger raken. Maar daar is een zeer positieve energie voor. Ik ga naar deze man. Er is best wel een positive energy, is dat sommige van jullie is in een relatie met een tweeling, oké? Met een tweeling. Want de magie is de energie van de tweeling. Sommige van jullie zijn in een relatie met een tweelingpersoon. En ja, nee, je weet het niet, weet je, omdat je hart is... Je hart ligt bij iemand anders. En sommige van jullie hart ligt bij
een vis, kreeft of schorpioen. En sommige van jullie hart is gelegen bij een steenbokvrouw. Dus de situatie is best wel wat, omdat jullie Leeuws is in een relatie met een weeskal of een tweeling of een waterman. Maar, en het is een connectie vanuit de vorige leven, maar en ik ken een tweeling, nou zie ik ken ook een tweeling of een weeskal mensen, maar je hart ligt daar niet. Je hart ligt daar helemaal niet. Je denkt om weg te gaan. Je denkt om het achter jou om te laten en vooruit te gaan in je leven, omdat daar krijg je geen gevoel van. Je zoekt innerlijke rust. Je zoekt innerlijke rust. En je bent, ja, ik zag iets en ik zag iets en dat is de rem hier op dat. Het is de eerste keer dat ik heb het gezien. Zoiets als dingen. En ja, je hart ligt niet in dat. Sommige van jullie zijn getrouwd en je mist deze steenbokvrouw, omdat er is zoiets als deze steenbokvrouw have positive energy. Deze steenbokvrouw kan met je samen overweg. Deze steenbokvrouw, maar iets is gebeurd. En iets is gebeurd, want jij vindt dat als die twee, als de vrouw, de steenbokvrouw, was niet in contact met een kreeft, een Pisces of een schorpionnetje. Jullie twee kunnen best wel goede vrienden. Niet echt, omdat dat is een goede persoon. Je vindt dat zij was een goede persoon, ze was daar. Je hebt deze, zoiets als, je hebt een goede vriendin en je hebt haar leren kennen aan iemand en dan komt dat persoon in haar leven en dan is zoiets als een bepaalde situatie is gebeurd en je wist dat je heeft gewoon niet dat die twee is in contact gekomen en nou je hart ligt daarbij omdat je weet dat het een goede vrouw en de vrouw is altijd daar voor jou. Casanova, oké. Ik was aan het Engels deel aan het lezen en de heer Casanova komt uit. Nou, de heer Casanova kwam uit vanwege dat diegene dat je hebt laten deze dame ontmoeten, heeft zoiets als hij gedraagt zichzelf als, ja, ik ben Mr. Casanova, weet je, zoals als Mr. Lever. Snap je dat soort of ding? En hij komt in en wijst en de wind draait en dan is hij out en dan je hebt je vriendinnetje kwijt of je vriendje kwijt. Oké? En dat is de soort of dingen dat is gespeeld. Want hier zie ik dat je bent in een relatie met iemand dat is een tweeling of een weeskal of zo. Maar daar heb je geen gevoel van diegene. Oké? Whatever de situatie is dat gevoel wat is zoiets als je mis je vriendin of je mis je vriend. En dat is een steenbok person, dat is altijd daar voor jou. De relatie of de huwelijks dat je bent in met de waterman, de weeskal of de tweeling, daar voel je het niet meer. Het is geen liefde-relatie, het is gewoon een relatie dat je kent elkaar. Je bent een tijdje met elkaar geweest en nu kom je terug in deze leven en je denkt, ja, ik voel het niet, ik zie het niet, ik weet niet hoe dit gaat afgelopen, maar hier lag mijn hart niet meer, oké? Dus het is zoiets als deze relatie is afgelopen en zij wil niet loslaten. Zij probeert om je vast te houden of je moet bij haar even blijven om whatever situatie, maar je hart ligt daar niet meer, oké? En het is zoiets als, dat was een steenbokvrouw en het is echt een vrouw, want het is een vrouw, want ze komt in de vorm van de empress. Dat betekent dat is een wijze vrouw. En ze komt in de vorm van de empress en het is zoiets als,
hier, deze persoon, heb ik best wel wat aan. Ik ga even kijken bij de zodiac. Oh, liefde. Dus, career. Career voor jullie dames boven de 40. Eindelijk komt de waarheid naar de situatie. Alle gelogen en gebitten op de werkvloer. Alle waarheid komt boven water. Het hoeft niet op de werkvloer. Maar het kan ook op in whatever de situatie dat is gespeeld. Voor de mannen over 40 krijg je een beoordeling. En een zwaar beoordeling. En deze beoordeling kan komt van op je supervisor uit je werk en of van onder de mensen. Okay? Dan heb je voor de dames en heren 18 en ouder dat je komt. Het is moeilijk aan te komen aan werk voor jullie. Maar in de maand van mei het wordt beter. Okay? Dus als jullie 18 tot en met 25, het is moeilijk voor jullie aan werk te komen. Voor de dames in de liefde, jullie proberen je hart om te beschermen van de Casanova, van Mr. Casanova. Dus meestal van de dames probeer je hart te beschermen van Mr. Casanova. En Mr. Casanova kan komen in all form, kan komen in een andere vorm, oké? Voor de mannen, daar komt iemand nieuw in je leven. Je gaat een soulmate, je gaat een soulmate relatie. Je gaat even een soulmate relatie aan. Oké? Dus daar komt nieuwe liefde. Je gaat even connecten met iemand in je leven. Oké, dat is zeer positief. Voor de mensen 18 tot en met 25, dat is in een relatie met een oude persoon. De vrouwen of mannen komen achter de relatie. Dus als je bent een young person en je bent in een relatie verkeerd met iemand boven 40, dat is ook een relatie of is getrouwd. Zijn partner komt achter dit en zijn partner gaat echt jou even teksten en dat soort of a ding. En reageer daar niet op. Loser, whatever. Ik bedoel, ja, als mijn partner is met iemand, dan vind ik het fijn. Ik ga eens even verder. Reageer hier niet op, oké? Oké, voor de vuurmensen, voor de mensen, de zonmensen, de mensen die is geboren overdag. Je hebt mee te maken met de kreef en de watermanmensen. En hier is de energie van de koningin van de zwaarden, dat was hier. En ik had gezegd dat het was een watermanmensen. Het is echt een watermanmensen. En hier zie je in de zodiac energy dat als je bent geboren overdag, je hebt mee te maken met de kreef, which is de viskreef of scorpionnetje, oké? Dus voor de zonnige mensen, je heeft deze situatie dat komt bij je, dat je moet in de relatiegebied of zo, en je hebt mee te maken met de kreef, de waterman mensen. Voor de lune mensen, de mensen die was overdag geboren, heb je mee te maken met de vis, dat is deze persoon. En met de stier, de steenbokpersoon, de keizerine. Dus je ziet dat de lezing komt best wel en de stapje voor stapje de waarheid komt boven water. Oké? Dus je ziet dat in de lezing, ik heb wel gezegd, de steenbok en die stiermensen dragen hetzelfde energie met de keizerin. Dus de keizerin heb je een steenbok of een stier. Met je financiële situatie, face your financial fears. Dus dit is wat je doet. Je zegt, luister nou. Ik zie dat momenteel heb ik niet genoeg, maar ik weet dat het komt. Oké? Hoe zeg je dat? Ga op mijn website zielzoektalk.nl. Daar is een phrase daarvan. Ik heb financial abundance in the spiritual world en ik ga het even intrekken. Daar is een affirmation daarvan. Ga op mijn website en ga je zoeken en dan doe dat affirmation. Dan we hebben obstakels zijn de detour in het
andere richting. Oké, dus obstakels, whatever de obstakels waren, het is nu veranderd in een andere teken op. En dit is best wel goed. Dus alle obstakels, een blok voor je financiële situatie is nou in een andere deel op is gegaan. Dames en heren, ik wil zeggen namaste. Tot de volgende keer. Geniet van je.